Now you can really see that this is a photo festival because everywhere there are pictures. And look what I found. Some images from our workshop in New York, from our own studio. And there are a lot of pictures here from me. Wow, that's nice. That's one of my favorites we ever took from an intern. She didn't want to go on the picture, so he said you have to be in front of the camera at least once. So we made her wear the bunny suit. And at the end she liked it so much she took the head off. So yeah, good memories. Wow, but there are even more. Nice. Wow. Cool. So this is beside the area where we teach the workshop. So all the way up to there are my images. Fotograaf en trainer Frank Doorhof geeft workshops over modelfotografie in zijn studio in Emmeloord, maar ook wereldwijd. Hij werkt met studioflitsers, speedlights en LED. Frank is een veelgevraagd spreker op beurzen en evenementen. Ook is hij heel actief op sociale media. Maandelijks kun je gratis online meekijken naar de Digital Classroom. Het is live en met een thema en model. Frank is auteur van diverse bestsellers over modelfotografie zoals Fotograferen met een kleine flitser en Fotograferen in elke situatie. Hij is de eerste Europese Kelby-Wan trainer. Waarom niet fout? 1, 2, go. Oh, nou, dat viel nog mee. Hoppa! Wat denk je dat er volgende keer gebeurt? Oh, we hebben modellen. Als dat chipje eruit is, moet hij elke keer als hij eventjes stopt, moet hij opnieuw een communicatie maken. De kans is dat je op Lightroom in één keer krijgt te zien, tethering verbroken. Er is niks aan de hand, je start gewoon de tethering opnieuw op en het werkt. Minor annoyance. Het wordt erger als je eventjes rust neemt en je gaat daarna weer schieten en je ziet dat hij weer even dit moet doen. De workshop mag iedereen kijken, ja. Dit is ook zo'n LSD-pil.